Op Wereld Niet-Rokendag wordt in Venray het startschot gegeven van 2 projecten die bijdragen aan de ambities van een rookvrije generatie. Eén project zet zich in om openbare plekken in Venray zichtbaar rookvrij te maken. Het andere project is de Begin Niet met Roken campagne. Die is ontwikkeld door leerlingen van gildeopleidingen in Venray. Hans Hebbe, directeur van basisschool De Kruutwis, nam het eerste bord rookvrij en het eerste exemplaar van het lespakket van de campagne in ontvangst. Wij vinden het natuurlijk heel belangrijk dat onze kinderen gezond leven. En dan moet je denken aan gezond eten, aan sport, maar ook inderdaad aan niet gaan roken als je wat ouder bent. Dus we vinden het belangrijk op school om daar inderdaad kinderen die in de basisschoolleeftijd zitten, om die daar over te informeren, om verschillende projecten te draaien, om ze ook bewust te maken van wat het met je doet, wat het teweeg kan brengen. En misschien ook om ze te helpen om bijvoorbeeld mensen die in hun omgeving roken, om ze daar ook, misschien kunnen ze wel helpen om mensen ook te doen stoppen. Lindsay, ook jij bent betrokken bij het project Rookvrije Generatie. Wat is jullie rol precies geweest? Nou, we hebben de taak gekregen om eigenlijk ieder een eigen script te bedenken. Nou, Sophie had dan zo haar eigen verhaal vanuit thuis. Maar wij hebben eigenlijk een eigen script moeten bedenken wat te maken heeft met roken. Waardoor als mensen dat zien, dat ze dan de gedachte krijgen van stel voor als ze zelf roken, dat ze denken van waar ben ik eigenlijk mee bezig, moet ik niet gaan stoppen. Dus dat is eigenlijk onze taak geweest en zo hebben we wat bijeenkomsten gehad om gewoon het over te hebben van wat nou een plan is, wat we gaan doen. En zo eigenlijk erbij uitgekomen, wat ieder een script gemaakt en dan is nu nog steeds mee bezig. Dus we zijn nog steeds bezig met filmpjes aan het maken. Dus dat is wel leuk. Dit project kwam voorbij op school en ik werd eigenlijk wel gelijk getriggerd omdat mijn vader die heeft COPD. En dan merk je toch al vanaf kleins af aan wat dat eigenlijk met een persoon kan doen. Want hij heeft dat opgelopen, merendeels door het roken. En je merkt gewoon heel veel dingen, dat gewoon gezondheid gaat heel erg achteruit. En hij moet heel veel sporten om te zorgen dat hij gewoon nog conditie blijft houden. En daar ben ik eigenlijk wel vanaf jongs af aan mee geconfronteerd. En ik merk wel dat het veel met je doet. En daarom zou ik het heel mooi vinden als er minder wordt gerookt in deze komende generatie. Hoe belangrijk vind jij dat? Ja, het is wel heel belangrijk, want ik weet zelf, mijn moeder die heeft er zelf ook al last van gehad met haar vader. Die is vroeg overleden daaraan. Dus toen ik dat tegen mijn ouders zei, die waren ook wel blij dat ik daar voor dit project heb gekozen. Ja, weet je, ik denk als je het wilt doen, doe je het. Maar de meesten weten wel ervan af. Maar ik ga niemand tegenhouden. Ik vind dat het je eigen verantwoordelijkheid is. Maar het is natuurlijk, iedereen weet dat het slecht is. Dus ik denk dat het heel goed is om de kinderen bewust te maken wat het met je doet. Wij als schilderopleidingen willen ons vaak goed inzetten voor maatschappelijke projecten. En het is al helemaal tof als we studenten kunnen gaan koppelen aan die projecten. Dat we op die manier kunnen laten zien als schilderopleidingen van wij vinden maatschappelijke projecten belangrijk. Daar willen we ons voor inzetten. En aan de studenten ook laten zien dat het belangrijk is. Maar ook omdat het een heel grote leerervaring is voor studenten om op deze manier te werken. Je werkt voor een opdrachtgever. Het is niet een docent die vertelt van je moet nou dit gaan doen en ze gaan het doen. Zoals ze net ook al vertelde, ze hebben ook keuzeruimte. Dus we willen echt dat ze een eigen keuze maken vanuit eigen intrinsieke motivatie. Bezig zijn met die projecten. Dat levert ook vaak de mooiste resultaten op. En zo ook bij deze. Je ziet dat beide dames er toch maatschappelijk betrokken bij zijn. En dan levert dat dit soort mooie kansen op. Ja, je ziet in die basisschoolleeftijd dat kinderen het echt vies vinden en daar eigenlijk heel weinig mee hebben. En als ze dan wat ouder worden, dan wordt het toch wat aantrekkelijker om te gaan roken. En juist in deze leeftijd aan de voorkant, dus preventief denk ik dat het heel goed is om kinderen te informeren over de gevolgen, wat het met je kan doen. En dat ook echt goed in hun systeem zit, dat roken echt heel ongezond is en heel verstandig is om er nooit aan te beginnen. Dankjewel. Ja, groep 5.